de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. De Heer zij met u. We mogen samen de Heilige Mis vieren en fijn dat u weer mee volgt via internet, via Parkstad, TV Parkstad. We zijn met ons samen verbonden deze Heilige Mis te vieren. Pasen duurt 50 dagen. Tot met Pinksteren vieren we het feest van Paas. Wat een goed feest, dat wil je ook graag wat langer vieren. De hele maand, tot met Pinksteren, 1 juni, dragen we de kleur wit, kleur van het feest, kleuren van Pasen. Een feest dat we dus op een lange manier mogen vieren, een lange tijd. Maar de vraag is, zijn we wel in de feeststemming? Van de week hoorde ik op de radio dat ze mensen vroegen om te reageren hoe ze hun Koningsfeest zouden gaan vieren. Meer Woningsdag, want we moeten allemaal thuis blijven, Koningsdag. En er waren toch verschillende mensen die reageerden door te zeggen, nou we vieren geen Koningsdag, want we hebben geen gevoel, geen reden om feest te vieren. We zitten niet echt in een feestelijke stemming. En toch mogen wij Pasen vieren. En mogen we stilstaan bij de boodschap van dat feest. Het feest wil ik u uitnodigen om dat toch met ons samen te vieren. Het feest dat gaat over hoop, over nieuw leven, een nieuw begin. En wij mogen samen de Heilige Mis vieren en luisteren naar de lezingen van vandaag, waar hoop in doorklinkt. In de eerste lezing Petrus die vol overtuiging en enthousiasme verkondigt dat Jezus weer leeft en mensen voor zich wint en mensen luisteren naar hem. Maar het evangelie waar vooral de hoop in naar voren komt, dat we mogen vasthouden aan de hoop. Laten wij samen deze Heilige Mis vieren en dat wij met ons geloof samen verbonden mogen zijn. Aan het begin willen we eerst ons goed voorbereiden om samen te vieren deze Eucharistie, door eerst onze schuld te belijden en te vragen om vergeving. Ik belijd voor de Almachtige God en voor u allen dat ik gezondigd heb in woord en gedachten, in doen en laten, door mijn schuld, door mijn grote schuld. Daarom smeek ik de heilige Maria, altijd maagd, alle engelen en heiligen, en u, broeders en zusters, voor mij te bidden tot de Heer onze God. Moge de Almachtige God zich over ons ontfermen, onze zonden vergeven en ons geleiden tot het eeuwige leven.
Laat ons bidden. Heer God, door de profeten hebt gij tot ons gesproken en in Jezus uw Zoon is hun woord tot vervulling gebracht. Wij danken u om het levende woord, onze verrezen Heer, en vragen, open onze ogen voor hem die met ons door het leven gaat. Open onze oren voor hem die tot ons spreekt in het evangelie. Maak onze geest toegankelijk voor het begrijpen van de schriften door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft en heerst in de eenheid van de Heilige Geest, God door de eeuwen der eeuwen. Uit de Handelingen van de Apostelen. Op de dag van Pinksteren trad Petrus naar voren met de 11 en verhief zijn stem om het woord tot de menigte te richten. Gij allen, Joodse mannen en bewoners van Jeruzalem, weet dit wel en luistert aandachtig naar mijn woorden. Jezus de Nazareër was een man wiens zending tot u van Gods wegen bekrachtigd is. Je kent immers zelf de machtige daden, wonderen en tekenen die God door hem onder u heeft verricht. Hem die volgens Gods vaste raadsbesluit en voorkennis is uitgeleverd, hebt gij door de hand van goddelozen aan het kruis genageld en gedood. Maar God heeft hem ten leven gewekt, na de strikken van de dood te hebben ontbonden, want het was onmogelijk dat hij daardoor werd vastgehouden. Doelend op hem toch, zegt David. De Heer had ik voor ogen altijd door. Hij is in mijn rechterhand, omdat ik niet zou wankelen. Daarom is er blijdschap in mijn hart en jubelt mijn mond van vreugde. Ja, ook mijn lichaam zal rust vinden in hoop. Omdat gij mijn ziel niet zult overlaten aan het dodenrijk en uw heilige geen bederf zult laten zien. Wege ten leven hebt gij mij doen kennen. Je zult mij met vreugde vervullen voor uw aanschijn. Mannen, broeders, ik mag wel vrijuit tot u zeggen van de aartsvader David, dat hij gestorven en begraven is. We hebben immers zijn graf bij ons tot op deze dag. Welnu, omdat hij een profeet was en wist dat God hem een eed gezworen had, dat hij een van zijn nakomelingen op zijn troon zou doen zetelen, zei hij met een blik in de toekomst over de verrijzenis van Christus. Dat hij niet is overgelaten aan het dodenrijk en dat zijn lichaam het bederf niet heeft gezien. Deze Jezus heeft God doen verrijzen en daarvan zijn wij alle getuigen. Zo spreekt de Heer.
Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus, volgens Lucas. Lof zij aan Christus. In die tijd waren er 2 van de leerlingen van Jezus op weg naar een dorp dat Emmaus heette en dat ruim 11 kilometer van Jeruzalem lag. Zij spraken met elkaar over alles wat was voorgevallen. Terwijl ze zo aan het praten waren en van gedachten wisselden, kwam Jezus zelf op hen toe en liep met hen mee. Maar hun ogen werden verhinderd hem te herkennen. Hij vroeg hen: wat is dat voor een gesprek dat gij onderweg met elkaar voert? En op een bedrukt gezicht bleven ze staan. Een van hen, die Kleopas heette, nam het woord en sprak tot hem: zijt gij dan de enige vreemdeling in Jeruzalem, dat gij niet weet wat daar deze dagen gebeurd is? Hij vroeg hen: wat dan? Ze antwoordden hem dat met Jezus de Nazarener, een man die profeet was, machtig in daad en woord in het oog van God en van heel het volk. Hoe onze hoge priesters en overheidspersonen hem hebben overgeleverd om hem ter dood te laten veroordelen en hoe ze hem aan het kruis hebben geslagen. En wij leefden in de hoop dat hij degene zou zijn die Israël ging verlossen. Maar met het al is het reeds de 3e dag sinds die dingen gebeurd zijn. Wel hebben een paar vrouwen uit ons midden ons in de war gebracht. Ze waren in de vroegte naar het graf geweest, maar hadden zijn lichaam niet gevonden. En ze kwamen zeggen dat zij ook nog een verschijning van engelen hadden gehad, die verklaarden dat hij weer leefde. Daarop zijn enkelen van de onze naar het graf gegaan, en zij bevonden het zoals de vrouwen gezegd hadden, maar hem zagen ze niet. Nu sprak hij tot hen: o onverstandigen die zo traag van hart zijt in het geloof aan alles wat de profeten gezegd hebben. Moest de Messias dat alles niet lijden om in zijn glorie binnen te gaan? Beginnend met Mozes verklaarde hij hun uit al de profeten wat in al de schriften op hem betrekking had. Zo kwamen ze bij het dorp waar ze heen gingen, maar hij deed alsof hij verder moest gaan. Ze drongen bij hem aan: blijf bij ons, want het wordt al avond en de dag loopt ten einde. Toen ging hij binnen om bij hen te blijven. Terwijl hij met hen aanlag, nam hij brood, sprak de zegen uit, brak het en reikte het hun toe. Nu gingen hun ogen open en zij herkenden hem, maar hij verdween uit hun gezicht. Toen zeiden ze tot elkaar: brandde ons hart niet in ons, zoals hij onderweg tot ons sprak en onze schriften ontsloot? Ze stonden onmiddellijk op en keerden naar Jeruzalem terug. Daar vonden ze de 11 met de mensen van een groep bijeen. Deze verklaarden: de Heer is werkelijk verrezen, hij is aan Simon verschenen. En zij van hun kant vertelden wat er onderweg gebeurd was en hoe hij door hen herkend werd aan het breken van het brood. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Beste mensen, als je het aan mij vraagt, maar dus persoonlijk, is het een van de mooiste verhalen uit de Bijbel. Het is een verhaal dat zich beweegt van het verliezen van hoop naar een opnieuw de hoop vinden. 2 mannen zijn helemaal teleurgesteld en hebben alle hoop verloren. En dat heeft te maken met afwezigheid. De 2 mannen hadden een hoop gesteld op Jezus,
Maar Jezus was gestorven en die afwezigheid raakte de mannen heel diep. In het verhaal horen wij hoe Jezus, die uit de dood is opgestaan, weer levend is geworden, met deze twee mannen meeloopt. Ze hebben het niet door dat het Jezus is. En als ze bij hun huis aankomen, dan zeggen ze heel mooi: blijf bij ons. Want het wordt al avond. Die aanwezigheid onderweg, dat vonden ze heel prettig. En ze dringen aan en zeggen tegen Jezus: blijf bij ons. Dat het avond begon te worden, zal letterlijk zo geweest zijn. Maar het verwoordt ook het gevoel dat deze mannen hadden. Want de hoop verliezen is als een donkere nacht, een donkere avond, waar het licht niet schijnt. We denken aan onze eigen situatie. En ook dat heeft te maken met afwezigheid. Waarom is het donker? Waarom voelt het donker? Juist omdat we die afwezigheid ervaren. Juist omdat we niet kunnen zeggen tegen anderen: blijf bij ons. We kunnen andere mensen niet of nauwelijks opzoeken en andersom. Het sociale leven is enorm beperkt geworden. En dat is niet hoopvol. Dat voelt aan als een avond waarbij het licht is ondergegaan. En daarom is dit eigenlijk zo'n prachtig verhaal dat ons juist in deze tijd wil bemoedigen. Want het verwoordt ons gevoel, maar het wil ook vandaag aan ons allemaal een boodschap van hoop meegeven, van licht. Jezus loopt met deze mannen mee naar hun huis, maar hij maakt ze niet meteen bekend. Nee, hij luistert alleen maar. Luisteren is ontzettend belangrijk en het begint met luisteren. Vaak hebben we de neiging om meteen met ons antwoord te komen en denken het vaak dan beter te weten met alle goede bedoelingen die we hebben, maar eerst eens luisteren en met geduld. Wat is jouw verhaal? Waar zit je mee? Wat houdt je bezig? In deze tijd is het belangrijk om elkaar te bellen, te appen, wat dan ook, en te vragen: hoe gaat het met je? Wat is jouw verhaal? Wat houdt jou bezig? Dat zal voor mensen een teken van hoop zijn. Want het betekent dat ondanks de afstand, dat je toch een klein beetje het gevoel van nabijheid kunt laten zien. Met de ander een stukje meelopen. En dat geeft licht in duisternis. Wanneer Jezus heeft geluisterd, begint hij toch te spreken en hij is zelfs een beetje streng. Hij noemt de mannen onverstandigen en dat ze traag van hart zijn in het geloof. Jezus had beloofd na 3 dagen weer op te staan uit de dood. Deze 2 mannen hadden daar te weinig of geen geloof aan gehecht. Voor ons een oproep om in die zin verstandig te mogen zijn en in deze paastijd ons tot Jezus te wenden die leeft en onze hoop op Hem te stellen. Hij is opgestaan door de kracht van Gods liefde en Hij is in staat ons ook te helpen opstaan, zodat wij de moed hebben om samen ook deze crisis waarin we ons bevinden te kunnen doorstaan. Geloof, hoop en liefde, die horen bij elkaar en daar mogen we ons hart voor openen. We zijn geroepen om Gods liefde zichtbaar en concreet te maken. Dat laat Jezus ook vandaag zien. Eerst is het luisteren en spreken en daarna zien we hoe Jezus zogezegd de daad bij het woord voegt. Hij is de gast bij deze 2 mannen in hun eigen huis, maar het is Jezus die het brood neemt, het dankgebed uitspreekt en het brood breekt. En als dat gebeurt, dan pas herkennen ze Jezus. Op het moment dus dat Jezus heel concreet een daad verricht. Het brood, dat staat voor de liefde die tastbaar en concreet aanwezig is.
Dat is onze opdracht. Luisteren en spreken, maar dan ook proberen heel concreet een daad van liefde te verrichten. Het is door een concrete daad waardoor we liefde zichtbaar maken en anderen die liefde zullen herkennen. Maar het is niet altijd even gemakkelijk. Want laten we heel eerlijk zijn. We zitten in een situatie waar het misschien alleen vooralsnog blijft bij luisteren en spreken op afstand. En we kunnen voor ons gevoel misschien te weinig hele concrete daden stellen. Maar we mogen niet vergeten de aanwezigheid van Jezus. Het hele verhaal wat we gehoord hebben, het evangelie, is in feite de heilige mis die wij vandaag vieren. Zoals Jezus in het evangelie eerst luisterde en sprak. En daarna het brood nam, zo is in elke mis de opbouw dat we eerst luisteren naar Gods woord en tot God sprekende voorbeden. En daarna aan het altaar het brood nemen, God danken en het brood breken. En ook al kunnen we niet de communie zelf ontvangen. Het brood is Jezus zelf en doordat wij de Eucharistie blijven vieren, mogen wij beseffen dat Jezus aanwezig blijft en wil zijn bij ieder van ons. In deze tijd van afwezigheid wil Hij juist aanwezig zijn in ons eigen leven, in ons eigen huis, zoals ook die twee mannen dat ondervinden. Jezus in hun eigen huis, maar Hij die de liefde aan deze mannen aanreikt. Laten wij dat samen zeggen tegen Jezus. Blijf bij ons, het wordt al avond. Geef ons geloof, hoop en liefde. En maak ons een instrument waardoor wij uw liefde zichtbaar mogen maken. Dat we het licht van Pasen mogen laten schijnen en mogen verspreiden. Amen. Mogen wij dan samen ons geloof uitspreken. Ik geloof in God, de Almachtige Vader, Schepper van hemel en aarde, en in Jezus Christus, zijn enige Zoon, onze Heer, die ontvangen is van de Heilige Geest, geboren uit de Maagd Maria, die geleden heeft onder Pontius Pilatus, is gekruisigd, gestorven en begraven, die nedergedaald is te helle, de derde dag verrezen uit de doden, die opgestegen is ten hemel, zit aan de rechterhand van God, de Almachtige Vader. Vandaar zal hij komen oordelen, de levenden en de doden. Ik geloof in de Heilige Geest, de heilige katholieke kerk, de gemeenschap van de heiligen, de vergeving van de zonden, de verrijzenis van het lichaam en het eeuwige leven. Tot God bidden wij vol vertrouwen. Voor de christenen wereldwijd, dat ze altijd en overal getuigen durven zijn van de blijde hoop die vooral dankzij Pasen in hen leeft. Laat ons bidden. Voor de wereldleiders, dat zij juiste voorwaarden weten te scheppen, zodat alle mensen en volkeren vrede en welvaart kunnen genieten. Laat ons bidden. Voor de zieken, thuis en in het ziekenhuis en in de verpleegklinieken. Dat ze hun lijden durven verenigen met dat van de Heer ten bate van het heil van de kerk en wereld. Laat ons bidden. Voor de gezinnen, dat het levensscholen zijn waar kinderen leren binnengroeien in de wereld van geloof, hoop en liefde. Laat ons bidden. Voor onszelf, dat wij onze verbondenheid met Christus en zijn kerk niet onder stoelen of banken steken. Laat ons bidden.
voor onze dierbare overledenen. Dat ze mede dankzij ons gebed en offer spoedig mogen binnengaan in het hemelsland van licht en vrede. Laat ons bidden. In deze heilige mis bidden we bijzonder als jaardienst voor chef Kwaadvlieg, tweede jaardienst voor Helma Jansen-Koenen, voor Alfons Graf, voor Hein Kwaadvlieg, voor Jan van Bijnen, voor Leo Robert, ter nagedachtenis aan Agnes Wetsels-Piepers. Uit dankbaarheid bidden we ook voor Marten Weijers en Bertha Weijers-Ritserveld bij gelegenheid hun 66-jarig huwelijk voor een bijzondere intentie. Bidden voor een overledene voor Nick Tummers. Een uitvaart zal plaatsvinden vanuit de Annakerk. Laat ons bidden. Moment van korte stilte leggen onze persoonlijke intenties voor bij God. Laat ons bidden. God, toevlucht in onze nood, kracht in onze vertwijfeling en angst, vertroosting in ziekte en lijden. Wees ons, uw volk, nabij en genadig, nu we allen de gevolgen ondervinden van het uitgebroken coronavirus. Wees een beschermer voor hen, het virus hebben opgelopen. Wij bidden voor hen om hoop en genezing. Wij bidden voor hen die aan de gevolgen van het virus zijn overleden, dat ze bij u geborgen mogen zijn. Wij bidden voor allen die werkzaam zijn in de gezondheidszorg en het openbare bestuur, dat ze uw nabijheid en zegen mogen ervaren in hun werk ten dienste van heel de samenleving. Doe ons beseffen hoe groot uw liefde is voor ieder van ons en dat gij met ons zijt, nu wij de kwetsbaarheid van ons bestaan ervaren. Versterk ons geloof en onze hoop, zodat we ons altijd zonder aarzelen overgeven aan uw vaderlijke voorzienigheid door Christus onze Heer.
Bid dat we vervaken worden door God, de Almachtige Vader. God, onze Vader, in het breken van het brood hebben de leerlingen uw Zoon Jezus herkend. Laat ook ons de Heer herkennen, die ons voedsel is voor onderweg en voor de eeuwigheid, door Christus onze Heer. De Heer zij met u. Verheft uw hart. Brengen wij dank aan de Heer onze God. U danken wij, Heere God, omwille van uw heerlijkheid en om heil en genezing te vinden, zullen wij uw naam verkondigen al onze dagen. Maar vooral in deze tijd bezingen wij u, want ons paaslam, Christus, is voor ons geslacht. Aan hem danken de kinderen van het licht hun geboorte tot eeuwig leven. Aan hem danken Gods uitverkorenen hun toegang tot het rijk der hemelen. Want door zijn sterven zijn wij van de dood verlost. Door zijn verrijzenis zijn ook wij ten leven opgewekt. Vreugde om het paasfeest vervult ons mensen die op aarde wonen. Vreugde vervult de engelen in de hemel, de machten en de krachten die u loven, die u dit lied toejuichen zonder einde. Heilig, heilig, heilig de Heer, de God der hemelse machten. Vol zijn hemel en aarde van uw heerlijkheid. Hosanna in den hogen. Gezegend hij die komt in de naam des Heeren. Hosanna in den hogen. Hemelse Vader, met eerbied noemen wij uw naam. Altijd zijt gij met ons op weg. En dichter dan wij durven dromen, zijt gij bij ons, wanneer uw Zoon ons samenbrengt rond deze tafel, waar wij uw liefde vieren met brood en beker. Zoals eens op de weg naar Emmaus ontsluit hij nu voor ons de schrift en wij herkennen hem bij het breken van het brood. Daarom bidden wij, Almachtige God, beadem met uw geest dit brood en deze wijn, zodat Jezus Christus in ons midden komt met de gaven van zijn lichaam en zijn bloed. Want op de avond voor zijn lijden nam hij onder de maaltijd brood en sprak tot u het dankgebed. Hij brak het brood en gaf het aan zijn leerlingen terwijl hij zei: Neemt en eet hiervan, gij allen, want dit is mijn lichaam, dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij ook de beker met wijn en sprak opnieuw het dankgebed, gaf hem aan zijn leerlingen en sprak: Neemt deze beker en drinkt hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonden. Blijft dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van het geloof. Heer Jezus, wij verkondigen uw dood en wij belijden tot gij wederkeert, dat gij verrezen zijt. Oneindig goede Vader, wij vieren de gedachtenis van onze verzoening en wij verkondigen de liefde die gij ons betoont. Uw Zoon is door het lijden en de dood gegaan
en tot nieuw leven opgewekt is zij ingetreden in uw heerlijkheid. Zie met genegenheid neer op dit offer en erken erin uw eigen Zoon, die zijn leven heeft gegeven en zijn bloed vergoten, opdat voor alle zoekers de weg naar uw Vader geopend en begaanbaar zij. Barmhartige God, laat de geest van Jezus in ons wonen en vervul ons met uw liefde. Sterk ons door de gaven van zijn lichaam en zijn bloed. En laat ons één worden in liefde en geloof, verbonden met onze paus Franciscus, onze bisschop Harry, zijn hulpbisschop Everard. Maak ons ogen open voor alle nood en leg woorden in onze mond om wie zich eenzaam en verloren voelen te troosten in uw naam. Maak ons vindingrijk en moedig om broederlijk bij te staan als wie berooid zijn en verdrukt. Maak uw kerk tot een huis van waarheid die bevrijdt, van gerechtigheid die vrede schept, van hoop die alle angst verdrijft. Erbarm u, Vader, over onze broeders en zusters, die in de vrede van Christus naar u zijn teruggekeerd, en over alle gestorvenen, van wie gij alleen het geloof hebt gekend. Breng hen tot het licht van de verrijzenis. Dus ook onze weg ten einde loopt, neem ons dan op in uw huis waar plaats is voor velen. Schenk ons de vervulling van onze levenslange hoop, overvloedig leven in uw heerlijkheid. Laat ons toe in de gemeenschap van uw heiligen, dat wij met Maria, de Maagd en Moeder Gods, met de heilige Jozef, haar bruidegom, met uw apostelen en martelaren en al de anderen die u genegen zijn, dankbaar uw naam aanbidden en u prijzen door Jezus Christus, onze Heer. Door hem, met hem en in hem zal uw naam geprezen zijn, Heer onze God, almachtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest, hier en nu en tot in eeuwigheid. Tot God mogen we samen bidden met de woorden die Jezus ons heeft geleerd. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Verlos ons, Heer, van alle kwaad, geef vrede in onze dagen, dat wij, gesteund door uw barmhartigheid, vrij mogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle onrust, hoopvol wachtend op de komst van Jezus, Messias, uw Zoon. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Heer Jezus Christus, gij hebt aan uw apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonden, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede in uw naam en maak ons één, gij die leeft in eeuwigheid. Amen. De vrede van de Heer zij altijd met u. Lam Gods, dat wegneemt de zonden der wereld, ontferm u over ons. Lam Gods, dat wegneemt de zonden der wereld, ontferm u over ons. Lam Gods, dat wegneemt de zonden der wereld, geef ons de vrede. Zalig zij die genodigd zijn aan de maaltijd van de Heer. Zie het lam Gods dat wegneemt de zonden van de wereld. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt, maar spreek en ik zal gezond worden. We verenigen ons met Jezus in het gebed om geestelijke communie. Mijn Jezus, ik geloof dat gij in het allerheiligst sacrament tegenwoordig zijt. Ik bemin u en verlang naar u. Kom in mijn hart. Ik omhels u, verlaat mij nooit meer.
Laat ons bidden. Heer, gij zijt met ons op weg gegaan. Gij hebt u in ons gesprek gemengd. In het breken van het brood hebben wij u opnieuw herkend. Blijf bij ons, ook als het avond wordt, dat wij met u door het leven gaan en eenmaal delen in uw heerlijkheid, waar gij leeft en heerst in de eeuwen der eeuwen. Het brood is Jezus zelf, Hij die heel concreet en zichtbaar wil zijn in ons eigen leven. Zoals Hij bij die 2 mannen in hun eigen huis aanwezig was. Hij in dit huis aanwezig is, maar ook in het huis bij ieder van u, in ieders leven wil Hij aanwezig zijn. Het brood dat gebroken wordt en gedeeld, dat mag staan voor de concrete daden die we mogen laten zien aan anderen, waar liefde herkend wordt. Maar het luisteren en spreken is van onschatbare waarde. Ook al kunnen we dat misschien alleen maar met andere mensen nu. Want die 2 mannen die hadden, toen dat gebeurd was, voelden zijn hart branden toen ze terugdachten aan dat gesprek met Jezus. Dat wij wegen mogen zoeken, mogen vinden en onze woorden luisteren en spreken met andere mensen. Dat mag een hart van dankbaarheid als het ware in brand zetten. Dat wij dankbaar mogen zijn. En dat we op die manier door te luisteren en door te spreken toch van onschatbare waarde mogen zijn voor andere mensen in deze tijd. Nog een hele fijne zondag toegewenst en fijn dat u heeft meegevolgd via internet en via RTV Parkstad. We blijven natuurlijk de missen uitzenden vanaf volgende week is het kanaal 43 in plaats van 40. Dus als u Ziggo heeft en kanaal 43 vanaf volgende week inschakelt, dan kunt u met ons mee blijven vieren. Nog een hele fijne zondag toegewenst. De Heer zij met u. Zegen u de Almachtige God, Vader, Zoon en Heilige Geest. En gaat allen heen in vrede.